Yapıyorsun da kendini böyle. Met een dubbel achter. Daar gaan doen. Daar is een dubbel aan. We willen ook de dubbel achter. Niet dat je erop vraagt, waar is het? Ja. Oh ja. Oh ja. Oh, dat is dat echt. Ja, voor een half jaar bezig zijn. Ja. Dus het begin is Ja. Ja. Ja, ik loop niet vroeger achter de boek gedaan. Maar ik heb het eigenlijk ook weer. Er zit ook dit is alweer. En dan hebben we achter. Daar is geen stoten wat allemaal steeds stoten. Daar ging het echt maar. Dat nu dus al.